het. Zet hem op zaken. Hey, ho! Nul. Goeiemorgen, een nieuwe dag. Een nieuwe vlog. Ik ben zelfs onderwijs naar Ljout, naar de omroep. Ik ga daar een bespreking over alles en nog wat. Want ik zal even denken, daar zit wacht aan kabaal. Doe Jiske, gewoon van beetje jongen. Doe liever, doe vriend. Ja, de week weer. Een bespreking, want ik knap weer aardig wat op. Dus ik wil ook wel weer een beetje een planning maken, zeg maar. Dus even weer wat dingen op touw zetten. Onder oren natuurlijk de Bennefeskes. Heel leuk. Dat is denk ik eerst het wichtigste. En we zoen ook ons squal hier in Dantwerdiel en Achterkarspelen waarschijnlijk. Dus daar hebben we nog haar. Nou ja, dat is sowieso waar we toe gaan beginnen. Ik wil je nog even wat chillen, want rond Sneun Jonna hier we het apres-ski feestje. En ik heb mijn jurkje natuurlijk op tiert voet. Hier. En even zien, ik ga nog een fotootje. Die. En kijk nog hier mijn buikje. In onze Frieske vlaggen jurkjes. Het was heel leuk. Het was gelukkig van het zien tot in. Dus toen was ik wel helemaal kapot. Meestal lees ik om jochend 10 uur op het heen, omdat ik best wel wurg ben. Ik heb wel even vastslipt en ik ga die dagen daarna lekker even bikoest. Dus, maar ja, dat wie ik langer. Het was wel heel leuk om er weer even een keer uit. Dus het was zeker de moeite waard. En ja, aankomende sneeuw hebben we het foutenfeestje. Dus dat geeft wel schabbers. Dus ja, in hier is alles weer los en ik heb het er weer voor natuurlijk. Maar echt een schitterend leuk feestje hebben we gewoon. Ik zal op naar de omroep. En van een beetje komt Jarel in de buurt. Dus gaan we weer wat leuks met de jeugd doen. Vergeet je hem net te abonneren en te liken. Hartstikke leuk. Dank. Ik ben bij de omroep. Ik laat je hem aanleggen weten hoe het al je gaan is. Ja, al je nieuwe plannen mee. Dus dat is altijd leuk. Dus ik laat je hem zijn weten hoe en wat. A few moments later. Nou, daar wie ik weer. We hadden een hele productieve morgen. Vanzelfs hebben we het horen over de Bennefeskes. We hadden een hele mooie planning maken voor wanneer de studio in te gaan. Dus 2 dagen achter elkaar hebben we dat gepland om de nummers echt op te nemen. En we hadden een datum prikt voor de opnames van de videoclip. Dus ja, ik had er wel heel veel zin in. Nog even zien dat iedereen dan kent. Dus nog even de datum afwachten. En dan nog een heel leuk iets. Ik ga altijd al ja, een soort van idee van hey, ik wil bannenboeken schrijven. Lijkt me heel leuk. En zoals het nou staat, geven we dat ik beziekje dat dat een optie is. Dus echt Frieske bannenboeken. En ja, het lijkt me heel leuk om dan als hoofdrolspeler van die boeken zaken te nemen. Zeg maar, en ik echt dingen die het wel echt bij u in en om het huis barren. Dus ik die Stine Vlogs wel herkent misschien. Dus ja, dus dat is echt wel nieuwsgierig. We starten eerst met de vestjes en de clips. Dat kost eerst wel genoeg tijd en energie. En dan, ja, daarna gaan we dat dus oppakken. Dus het lijkt me heel leuk. Dus ik hoop dat het al even wat slagje maakt. Ik ga op naar huis. Ik moet eerder ophellen bij de pennenopvang. En dan komt zaken op het squallen en jaren hel ik op. En dan geef ik vanmiddag nog even leuk met de ben wat leuks ervan. Hoi Hilo! Was het leuk botten? Maar de bandjes? Vind je het leuk? Ja, vind je het leuk? Mooi zo. Zijn we naar huis? Hellen we zaken nog even op? Ja? Helemaal kapot. Het sliep me net zo best gaan, dus ik ben heel benieuwd hoe het vanmiddag gaat. Nou, stuur nog maar een keer een bedje. Er staat altijd oorzaak op de opvang. Dat met al je oren indrukken en orenbandjes. Oh, bedje. Is het lezen nog? Wauw. Je hebt hier net boetenboeten, zei juf. Leuk man. Lekker waar. Ja. Schat. Nou, we gaan op naar huis. Oh, mijn hier zit tussen de door. Oh nee, tussen de riem. Nou, de jeugd is het squallen. Ah man. Wat is bezig? Ja, is hij bezig? Ja. Doet er wel wat? Wat is bezig? Je verstaat het hem. Hoi. Je kan even lekker mijn bal doen. Ik zit niet door. Ja, jammer joh. Maar even een actief
activiteit van Chits. Wat hast nodig? Wasman of man of amers of grote ton. En papier. En daar gaan we alvast even opschrijven. We gaan een listje maken. Maar waar ik een stiften voor? Oh, het is de... Oh, maar elke had wel een pen, denk ik. Hier kunnen we de punten opschrijven. Stien al uw naam op. En we En we hebben alle punten. punten. 10, Ja. 20, 30, 40, 50. 50 op het 10 natuurlijk. 100. En wij doen het. En 200. We gaan alle mannen en bakken hier verder door zetten. En dan mag iedereen ons de beurt alle ballen gooien. Van achter de lijn. Ja? En dan gaan we de punten optellen per ronde. Ieder mag een beetje verder zijn we net achter de lijn. Dus wordt het er maar gaan net. En dan geven we je wat winnen gaat. Nou ja, zo ziet het er nou uit. We gaan even om nog wat extra mannen en amers ziek. Denk ik, hè? Als je een paar keer zaken op het hier wat grote bloempotten hebben. We gaan op ziek. Ah, hier zag ik wel wat leuks staan. Hier kan wel een pevenbroeken, die is wat lieds. Hier een prutje van pakken. Zie ik je maar een leuk plak van het spullen en dan plakken we aan de punten erop. Zaken helpt denk jongen? Wat dan? Ja. Waar zou we de wet Ah, nou, maar Hildo tillen. Ja, Hildo helpen. Tillen. Tillen. Pak hem maar. Ja, goed zo. Ja, toppie. Oh. En dan maar weer de punten maar op plakken, Jarlijn. Ja. Ik hier tape mij. Zo, deze is leuk. Oh, dat is leuk zaken. Zo'n beetje, ja. Oh ja. Was toen nog om vrees om een pen? Een pen, ja. Best. Het is wel handig dat we ergens een maand doen voor de bal. Ja. Die kwam in de zilver. Ja, dan wou ik dus hier. Mammy, alleen een pen? Geen papier? Ja, wel een pen. Alleen een pen, ja? Oh, heel dat. Dat is plat heel oud. Ja, gooien. Maar zie. Hier, Rudolf. Is het zo? Mis! Oh! Mijn was. Dit helpt net, toch? Oh, mijn papa. Gas. Gas. Hildo, we gaan staan. Ga maar mee. Zullen we de punten er even op gaan? Maar we gaan een lijn zetten, hè? Waarom? Ik hier een krietje. Hildo had het papiertje, die moeten we even halen. Hildo! Hildo, kom maar! Mij een bal gooien. Wat? Nou, juist niet. Oké, jongens, we gaan de punten op de bakken. Ik ga het briefje, dus een keer wat tellen. Jaren maar eerst, maar alle ballen in de bak rollen, Jan. Maar Jaren eerst gooien. Of Achter de lijn. Oké, nou, ik ben benieuwd. Ja, nou ben ik, hè. Oei. 20 punten! Hatseflats. Maak je dat nog, hè? Ze maar al deze ballen gooien. En dat het de nice is, had ze pech. 200, ja. 220. Hallo. 250. Haas voor jou. Nog, je naai nog in je bal. 200. Oh. 260. 200. Oh, nou. 260 punten voor jaren, die skrook op. Kijk nou. Maar zaken nou. Oké, zaken is aan de beurt. Zet hem op zaken. Hey ho. 10 punten. Heel die echt maken. Oh. Wacht even, ik ga even aan de kant zetten zaken. Ja. 200. Oh, 600. 600 punten. Applaus voor zaken. Kom eens toe. Kost 3. Gooi maar in de man. Nee. Kijk dus op. Zit die? 3. Gooi er maar in. Goed, dan niet. Hierin. 1, 2. Go. 20. Nog één euro? Hildo, deze. Deze Hildo. Hildo. Tja, gooi maar in de... Deze. Gooi er maar in. Die.
mis, jammer. Volgende. Bijna. Die. Gooi maar in. 1, 2. Gooi. Hey! We hebben het erin. Hoe is ik voor 40? Ze gaat voor de 40 punten, jongens. Oh. Ja. Hoeveel had ze? 30 plus 40. 20 en 40 had ze nodig. Ja, 80. 80 plus 40. Oh, mis. Oh. Nog 1 bal. Ja, maar zie je. Ja, haast 120 punten, Neil. Dan maar eens nog 1. Ja, 120. Serieus? Oh, mis. 120 punten voor Hildo. Oké, rollen we aan. Zet hem op, jongen. 200. Ik heb 600, hè? 230. 430. Oh nee. Deze mij er echt niet in. Ik heb 600. 630. Nee! Ah! Die is toch niet. Nee! 660 punten. No! Die is al dingen, toch die bal? Oh, nog maar ik. Yes. Mis! 200! 200. Met mijn Rolf Jan in het? Of bij niet nog net? Niks! Oh, Yes. 200 nog niet. 230. Yes. Oh, jongens, ik doe het zo best. Ik kijk naar die, ik kies 260. Wat weer of 30? Ja, 260. 260 punten. Ik heb 260. Hey. En ook in... Tweede ronde. Jarelin is van de tweede ronde. Zet hem op, Jaren, dan kist het. 30 punten. Echt? Ja. Oh, jammer. Krijg de lijst. Doe het jaar. Nou, je dan weer uit. 60 punten. Oh, wie stuit het er weer uit? Helaas. Ja, 260. Net. Ja, Ja, 60. heel even schat. 160. 460 klassenjaren. Ah, 460 punten. Top. Is de klaar voor zaken? Ja. Tweede ronde, zet hem op, jongen. 30 punten. 230. Hier 600. Ja, maar dit is een nieuwe ronde, hè? Hallo. 200. 230. 240 punten. 400. 260 punten. Nee, 400. 400? Oh nee, dit is 260. 260 en... Oh, jammer! 2 bal. Oh, dat is toch 2 bal? Kijk als mee. 260 gaan. Ah, mis. Yes, ik ook. Hetzelfde als mij, 260. Oh. Echt 260. 260 punten van Zaken Thomas. Yes, roel op, Jonas. 0. Nul. Jammer. Oh, Hoesa. hoesa. Hij is 0 punten, Rolf. 0. Omdat de eerste keer ging het supergoed. Niet te best erop, joh. 0. Ik rijd je niks om. Super. 0. Nou, zie je? 20 punten. Oké, jongens, ik select nog even mijn best, want ik moet even natuurlijk winnen van hen al, ja? 0. 0. 0. 0. Wat voor dikke, die maakt net webroeken tegen. Nee. Voor de dikke. 0. 200, ja, la la la. Nou, maar zit van al jij. 250. 250, ja. We hebben nog 2 boom. 250. Doen we een ronde en dan gaan we dan tellen. Ja? Oké, de beste van de 2 ronden. Jarelin is boomverzamelingen. 200 punten in de eerste ronde.
Potverdikke, klasse, Jara. 400! Dit is sowieso 0. 430! 430! Oh! Wat in? Hoi! Wat doe je? Yo! 330! 330 punten. 660! 430! Lekker, koffie, ja. Oh nee. Wie doet allemaal? Ja, van mij hoor. 430. Hij op mij telt. Zo'n 130, hè? Ik win. Zo'n 130. Skroken bij. Al de raast. Nou, dan weet ik wel wat win gaat. Zo'n 30. Nou ja, dat gaat heel best. Hebben we alle ballen? Ja. Kijk, de tweede en laatste ronde van zaak. Oh, 200. Net Kasia. Wat 240. is het 40? Oké, 240. Oh, mispoesappelmoes. Oh, Jammer joh. deze maar net weg. Wat is het voor 290. Oh, 290. Dat is 30 toch? Ja. 320. 220. 320 punten. Ik scroll erbij. 0 punten. 200. Nee, dat loopt voor, man. 400. Rolf Jan had een hele goede tactiek, jongens. Heel mooi rustig. Oh, achter de lijn, hè? Achter de lijn. 50. 450. Wat is dat? Ja, dan wordt nog. 450. Nou maak ik nog een ronde. Hebben we alle ballen, jongens? Wij hebben een tennisbal. Die had Rolf Jan niet. Oh, dan mag je de tennisbal nog gooien, Rolf Jan. Die 50 tonnen toch? Hier. Oh, die mag je niet in gooien, Rolf Jan. En die is toch die? Nee, Nee, die had er nog niet in. oké. Daarna is mem. En dan gaan we de punten optellen. Ah, jammer. Oké, nou maar ik. Nou maar ik. Laatste ronde. Oh, jammer. 0. 0 punten. 0. 200. Oh, jongens. Dit is net zo best. Wel het woord van de 0. 0. Nou, dit kind dan het bier wezen. 0. 0. 0. 0. Nou, zus. Oké, dan gaan we tellen. A few moments later. Oké, jongens, tromgeroffel. De winnaar van deze actie is Jara. Met 1450 punten. Applaus voor Jara. Ja. Als tweede is eindigen Sake Thomas Bosma. Met over 180 punten. Scheelt net prettig met 12 puntjes. Nee, scheelt wat meer. En als derde is Rolf Jan met over 130. Dus je hebt hartstikke gelijk. En als laatste Chits met 390 punten. Wie roem je de bril even op? Jongens, zal je even helpen? Nou jongens, zak is dus heel simpel, maar weinig materiaal. Een beetje papier, wat ballen, wat wasman, wat blompotten. Ja, en het hoeft net per se sapper te ballen. Nee, kist ik maar minder. En als het meer waar is, kist ik nog wel wat thuis aan. Ja, in een heel hoes. goed. Dat ken ik nog wel. Dus heel simpel, een hele leuke activiteit met de jeugd. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. En zet een luikje Even je net. de till op te downloaden van je tablet of telefoon. Naar je chatvlog.